Die zomer of die winter? Wat is nou eigenlijk leuker? Ah, de zomer is natuurlijk wel lekkerder. Alleen in de winter zijn onze grootste hits geboren. Dus wat dat betreft hopen we ook dat er niet Volendam ook weer gelijk in de wintersportgebieden volop meegaat. Maar ik hou van alle twee wel hoor, zomer en winter. Dus dat maakt Gerard? Ik ga voor de zomer. En we hebben nog wel iets. Volgend jaar gaan we echt mega groot uitpakken met Sinterklaas weer. Hoe zit het eigenlijk met Sinterklaas? Want ik kan me nog van jaren geleden herinneren dat jullie ook Sinterklaasprogramma's maakten. Ja, we hebben onze eigen Sinterklaas show. Die hebben dit jaar ook weer 12 eigen Sinterklaas shows die we verkopen. Alleen we hebben de focus voor liedjes maken echt even ergens anders opgelegd. En ook zonder een nieuwe Sinterklaas liedje boeken ze ons. Dus maar van volgend jaar willen we wel weer echt een Sinterklaas liedje maken. Dan hebben we het even over Sinterklaas. Dan heb je ook al het gedoe meegekregen over witte pieten, zwarte pieten, bruine pieten. Hoe kijken de coaches er tegenaan? We vinden alles leuk zolang het maar pieten zijn. Toch? Ja, ik zag vandaag in de optocht, in de intocht heel veel gekleurde pieten. Was toch wel leuk vond ik. Dus misschien dat we er volgend jaar iets mee gaan doen, ik weet nog niet. Ja, want dat is wel iets voor jullie, want jaren geleden was het de groene stoomboot. Ja, we hebben 7 of 8 Sinterklaas-zingers achter elkaar gemaakt. De laatste 2 jaar hebben we er eigenlijk niks meer aan gedaan. Maar het kan best zijn dat we volgend jaar weer iets groots komen. Dus kom goed. En wanneer komt nou die ene single, dat kerstnummer van de Gebroeders Koop? Ik zie Edwin van Loevelaak misschien dat hij nog een kerstnummer heeft liggen, maar nee. Een kerstnummer gaat er niet komen, denk ik. Ja, kijk, als we al een kerstnummer maken, dan wordt het echt een verschrikkelijke, slechte boekplaat of zo. Over dat iemand de kerstboom leuk vindt, de ander vinden we niks. En het moet wel een beetje gimmick zijn, zeg maar. Dus wij zijn niet echt van de serieuze kerstliedjes.